Dames en heren, wat fijn dat u er allemaal bent. En een hele zaal vol. We zijn hier vandaag het Danspaleis in de Heerspingen. Het Danspaleis is een theatraal mini-evenement. Een dansmiddag waar we de muziek draaien uit de oude doos. We halen de oude plaatjes hier van de kast. Van Eddie Christiani tot Pitbull. En dan valt Peggy hier op de grond. Hartstikke mooi. Zo gezellig. Dat zei ik, dit had ik nooit verwacht dat ik nog eens dansje zo. Want Honio altijd een soort van dansje? Ja. Ik kan hulpen op de dansen, ja. Mijn man. En wat doen ze hier zo? Tango, Engelse wals. Nou ja, dat we toen de dansen, hè? Foxtrot. En wat vind je van de muziek? Mooi. Ik kan alles meisje jongen. Ik heb je voor het eerst gehoord, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik vroeg of jij me kussen wou, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik vroeg of jij me kussen wou, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik vind dit heel leuk, een goed idee. Maar ik kan niet meer lopen en dan wordt het een ander verhaal, hè? Maar u doet wel lekker mee. Meen je? Ja, ik waardeer het heel erg, hoor. En wat is er zo fijn aan? Het doet je denken aan vroeger. Begrijp je het? En toen kon ik lopen en dansen. Dit is de derde keer dat ik meedoe. Omdat ik het zo fantastisch vind om die mensen te zien stralen. Ik heb hier ook een beetje ervaring mee in Rode Kruis vakantieweken. En ik vind het fantastisch om die mensen, hoe beperkt ze ook inmiddels zijn, heel voorzichtig overeind te krijgen of niet. En dan te zien hoe ze gaan glimmen en meezingen. En dan gaat de zon op. Ik vind het geweldig. Het gaat erom om de mensen in beweging te krijgen. Nou, eerst zijn ze heel afwachtend. Langzaam maar zeker komen ze op gang. En dan blijkt dat er gewoon tussen zitten die walsen. Nou, dat is fantastisch. Oh, dat doen ze zelfs ook lekker mooi. Ja, ik vind het zelf ook geweldig. Het is voor jezelf ook een mooie manier om bezig te wezen, toch? Net zoals mij zeg ik, joh, niet al in de Polonaise mooi. Ja, dat jet er ik bij.